De mesmaker. Ja, collega's, ik ontving een brief van mevrouw Mogherini als antwoord op onze bekommernissen in zaken de mensenrechten-situatie in de Democratische Republiek Congo en op onze suggestie voor gerichte sancties. Haar antwoord getuigde van betrokkenheid, zoals we de hoge vertegenwoordiger wel kennen. En u weet hoe dat gaat, via de sociale media bereikten haar woorden in geen tijd de andere kant van de wereld. Die woorden creëren hoop. Maar ik vraag me soms af wie al onze brieven opent, al dan niet leest en klasseert, alfabetisch of chronologisch. Er moeten paleizen vol liggen met onze vermanende brieven. Vergeef me mijn cynisme, maar president Kabila bevestigde gisteren doodleuk dat de verkiezingen worden uitgesteld in het belang van Congo. In het belang van Congo, geen verdere details. Die kregen we wel van de voorzitter van de kiescommissie. Hij kan ten vroegste eind 2017 een datum voor de presidentsverkiezingen meedelen. Met andere woorden, geen verkiezingen voor eind 2018. Protesten daartegen worden in de kiem gesmoord. Er vloeide bloed door de straten van Kinshasa. Er zijn nochtans heel wat Congolezen die het goed voor hebben met hun land. Dr. Mukwege bijvoorbeeld. Een paar dagen geleden nog te zien op de Vlaamse televisie. De gynaecoloog en mensenrechtenactivist die in het oosten van Congo slachtoffers van gruwelijk geweld opnieuw tot mens maakt. En daarvoor in 2014 door dit parlement gelauwerd werd met de Sacharovprijs. Hij steekt zijn misprijzen voor wat Kabila doet niet weg. En hij benoemt de problemen zoals ze zijn. De grondwet wordt herleid tot een vodje papier. Het drieste geweld maakt hem kwaad. Het zijn stemmen zoals die van dokter Mukwege die Congo nodig heeft. Ik geloof dat burgerbewegingen die de grondwet en democratie onderschrijven en omhelzen de chaos kunnen herstellen. Maar niet zonder internationale steun. Het is dan ook meer dan hoog tijd dat de Europese Unie haar bevlogen speeches en brieven inruilt voor daden. En wat mij betreft kan het daarbij gaan om een reisverbod bijvoorbeeld, om het bevriezen van rekeningen van al diegenen die verantwoordelijk zijn voor de gewelddadige repressie. De Verenigde Staten waren ons opnieuw voor en beslisten al om zo'n maatregelen te nemen. De beste manier om de belangen van het Congolese volk te dienen is ervoor te zorgen dat president Kabila tijdig aftreedt en er in lijn met de Congolese grondwet presidentsverkiezingen plaatsvinden. Muchas gracias. Dank u wel.